up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, lukumang, nana sasa bayok koromowe wato, wispode, anyung subsarana sepse karif ko Archie en luku. Prins Parsani heeft zijn mamaser na because no a piswadara saude no na boom belangrijk san hepsa en na sansemu sabi omdat no wans man op koji 6 we baro di not go komit Zuid-Oost go komit West wins pdf mamaser na aristori bani de kon teki kik ya en mis don janga barawi cash wan young one o mindiri Parasa lobi wan me baro wan sweet manting bakan na of na. Net je Luca programma, maar ook alle de diaspora gemeenschap natuurlijk in Nederland, België, Parijs, de Suriname van nu. Maar ook het Caribisch gebied. We lopen in Amerika natuurlijk, Sint Maarten, Bonaire, Curaçao, Carco. Totaal 1 miljoen Surinamers voor jou zo uit die met het programma naar Masra Gambo. Dus Tori de Ftaki Masra Gambo. Inderdaad. Daluguno i aptusani wang tane go bung ta bung furusma e meki bari adjes de breedte adjes aan een feestluiden in dat kwansane go verkeerd naar regering disi maar odi je dub regering e dubung sani de ne yere ding da adjes de telefoon ding stom adjes de na data adjes de na noti zogenaamd Fucharko, 5 na tordat barawika. Klopt, Masra Gambo. Dus zo is het dat je een lo verkeerd zijn ego. Ja toch? De maar een bar om mesani en dat ushi Masra Jogi, charwan sa kafesi in een parlement toch? Ja maar jere jam. Boy Masra Yogi, we lazy. Ja, en dat te lazy, dat je verstaan wat dat die zo'n borkap chimoni want om shake aksimi tak fawaka sana sani dat we leg om shake uit tak inflatie dat want taki a inflatie bij de 60%. Ja. Dat saka konona 11. Ja. Dus dat want taki nana sasa bayo kromo tak you money kis moro waarde. Je verstaan? Klopt. Dat na wang. En dat je shi taki no wansma ne orwan ruiker ne anu got napa fes paleis tak president mi wan chawan ruiker die want to do best nee de ate brong dat de go suku elembo nyoin okro barafu je verstaan maar ko Archie Masra Yogi. Voorzitter, wanneer de inflatie daalt van 60% voorzitter naar 12%, dan maakt men lawaai, voorzitter, omdat het de goede kant op gaat met Suriname, voorzitter. Wanneer de economische groei van negatief 16%, voorzitter, gaat naar 3%, een inhaalslag van bijkans 19%, voorzitter, in de 4,5 jaar, voorzitter, dan gillen de mensen aan de overkant, voorzitter, omdat ze niet willen hebben dat het volk weet dat het goed gaat met Suriname, voorzitter. En proberen met goedkope politiek en propaganda stemmen te vergaren. Het gaat ze niet lukken, voorzitter. Voorzitter, wanneer wij zien dat de macro-economische situatie in het land verandert, hebben mensen problemen, voorzitter. Wanneer we zien dat de schuldenlast gaat van 148% van de BBP, voorzitter, naar 70%, hebben mensen moeite ermee. Dit zijn de verworvenheden, voorzitter, en nog meer van die regering Santoki Brunswijk. Dit zijn de verworvenheden, voorzitter, waaraan mede ook ten grondslag hebben gelegen de dienstreizen van de president, voorzitter, van de Republiek Suriname. En hij is president. Onze grondwet zegt ook, het buitenlands beleid, voorzitter, wordt uitgemaakt door de president. Waarom zou de president niet naar internationale fora kunnen gaan, voorzitter, de VN, andere belangrijke organisaties, om het land te branden, voorzitter, om het positieve nieuws te delen, maar ook te halen, voorzitter, want ons rechtmatig toekomt uit 93% groen land van de wereld.
Mensen hebben problemen daarmee, voorzitter. En daarom maken ze lawaai, voorzitter. En weet u, in het Suriname is er een spreekwoord, voorzitter, die zegt... Wanneer die olifant langs gaat, voorzitter, heb ik dat meerdere keren gezegd... mogen honden blaffen, voorzitter. Die olifant gaat langs. Dat doe je masra yogi. Brawi kas nana sasa ba yokoromo we waton de jongwang. Je verstaan, ik wijs door ik jongwang ja sami sei. Dat je verstaan asani. Dus dat want aki. Tedesani sepsa in een jere in kijk nog eens maar adjes not sa. Je verstaan. Terwijl ik hoor kafesi. Precies. Ik moet Jim Tori. Klopt. Dat nasani masra gambo luku boomvoeren man. Lek van je takje ook to altijd. Dat doe ik tak de no so e brodo. Belangrijk boskopu sa echara kondre in ontwikkeling echara kondre morofara et pot uniwa positie pokatak in positieve vorm. Ja. No maar no tak voor de sani. Dat de man de feit dat de mij go suku Eleng ponyo in okoro barafu. De wet matak je op laag water wil met spijker gaan zoeken. Ja. Is dat het toch? Ja. Dus dan teme arki de sandisi berdaan salobiwang. Dan denk je jezelf van dat je zij gebeurt de maar eigenlijk voetrasie. Maar me begrijpen ook te werden. Like jongen, me begrijpen helemaal. Je kiest een kans. Toch? Masra Gambo, ik kies een kans 10 jaar voor zorg afvallen. Dat ik ben zitten onder financiën. Dat man kan hormonie in de zakken. Dat is het dat man kan bij morosani, libi morosani na kodo. Maar ino doen. Dat jere Johnson en minek batake nana sasa bayo kormo. Vooral de jongwang saba pistor disi. En die regering onder leiding van Desiree Delano Bouterse. Na ambra missie. Die bes dona gralanti kultoso. Die bem sorgu tak te wet beteki na disi dati ala de sani. Die bes sorgu taki ubeka sani da in 2010 de ma wina verkiezing, maar vader winnen. De ma leri fi vergruis van president. Want na dat na work of de man disi. In kosim dreigi in op waarde en normen. De ma leri fi libi onborsu. En dat sayuchis le pai di do dati. Dan ma no voeden you op. Maar ma ji voeding, ama ji pakket, dan ma scattera money. Je verstaan want de ma bijang wan koers voor 2 takten. En dat ben je niet in 10 jaar tijd. Dan we nemen aan dat je kan de ina 10 jaar wajara san gopje moeilijk. Dan wat er jara gopje san de kreken op. Isabi toch. En mi ka heug mi ete. En mo suka klep dat jono. Pe a voorzitter voor NDP. Mazara Bouterse door de bank. Betaki. We moeten gaan bezuinigen in dit land. Dat na tijdens een regeerperiode. Maar de no doen. Ze hebben het niet gedaan. De regering is durf voor doen. En nu zie je dat Sane Kong, Sane Go. Isabito. Dus je verstaan dat no asan wani. Klopt dat. Nasa masragambak luku. Een president in zijn totaliteit naar een regering. Ja. En doe hem best. Daar gaat het bij mij om. Isabito, de man zit sani en een moment door het ik voor jaren in beslag. Ja. Onderhandeling, frigo tak naar de man zit sani op een gegeven moment. Misschien dat je toch als een city, maar een effort, een grandets, en no kon vanzelf brengen salobiwan. Isabito, als een no kon vanzelf dat, want dat je patiëntie, je taibere. Voor zorgen ervoor dat en die regering aan ruimte en ja, die we in het parlement minister voor Financiën tegen man dat de man teken herskikking naar China. Sa NDP beteki namelijk voor Dusang, voor pakket, make you terug afhankelijk van Masragambo taki. En wat is vandaag de dag? Wij moeten de wetman botaki nanga ligi sofutu om wakago mit de mano fu begi de matak yepi unu. En dat president doet in deze. Maar jere no, mino koti mofo. Da president Gashina, want dat teramane vesi door de bank. Be kwangoma herboeien. Wel no, Wawa herboeien. ja leti Masragambo. Anga wa herboeien, want politieke geschiedenis. Jere no, mino abin buku, maar zie. Ap chipis tonton di mazar gado jimi.
Maar bin mede. Heer. Ango heer boeien. De ma charter. Charter. De ma charter. Pe passagiers bij Abifu wachti. Want de ma cancel de ma vlucht. Ala dat mek SLM. Wachti nog. Ala dati mek SLM go in de problemen ook toe. Ja, ook dat. Je mas rakan boya leti. Jere ja, im sabu ansani. Tak de man hori kenang anoti. In her goron tapu, if he make one passagier no man gue tapa de samus gue, im vergoeda. In vergoeda man. Ja. Dat nou een wet na internationaal. Dus den berichten taki, if one boeien het ik bijna 400, 300 zoveel man. Wat met 400? Isabi toch? De tere momentala aikon SLM mu pai. Pai. De sha. On wie? Want in go bereik noti. De go tek de line dape. De tek wan jote wan dan a president worden geconfronteerd met een 10 miljoen lening. San no beschrijft ja na bureau staatsschuld. Isabi toch? En dat nou een schenking aan president Chis dati. Ja. Maar no potengo in een broekzaka. Sernanaf paye moro. Je verstaat. Dan nou a herschikken dankzij IMF. Want na IMF is oorbok. Ja. Dat de go duitori. En dat a belief de vertrouwen. Want dat is ook belangrijk zijn jaren. Toen is belangrijk, Masra. Vertrouwen en dan eindelijk atek foyari lek fayon wan jase de nu brawi cash dat atek foyari technisch de mango looking politiek famosering gisernana nga famosering di China data president go do data go do a China dat ines dong en daarom Thomas Ragambo waloma bere kodeng ay hadde man. Iya. Isabi to tema ishtaka presidente go set orde gi akondre. Seta san kon gisrana tak yon yek mopo uit a default positie go mit wan triple sig walokto. En brit me. En brit me Masra Gambo en mo takje tu barangasa. Watch your eye de komende 1 of 2 weken a rating fusrana. Watch your eye. En this na de positief dat wan taki tak a president doe een bon job en aan tak na reclame megia maera. Iya. Masra Gamba. Na so ade da yusra yoshi a import dekking so ap no ten fu sifa manda. Iya. Yoshi tino lu badoro wa yari. Ma yere. Pe poste mene kote mo fo Masra Gamba. Ma posi de man lips turu liba kondre wa mo fata foro na wa import dekking fu 3 wiki. Da e fo sambo na kunuto. Ja. Na dede ubo dede na kondreja. En in berichten dat gaat in dat bij de COVID. Wel no dat ook En nog. dan toch een regering die zorgt dat we schwen alibadis abara. We jaren ja zo artiman luku manti dem yo teju wansani. If a regering e kot wan liba abara di you lek volk. Je taibere inderdaad en a taidi je taibere na jompo wan kotro abara ja regering. Ja, dus dat wan taki. Jo waka 500 meter, a regering e waka 500 meter. Commit you dat we lang aan nu servi. Dat kon a fesi dape, kon vooruit dape, ano dat tu fasi. Dus in begrijp taki na schrift sani fu China nanga sernang. A president we dape, a gomitanga bijimaf dape, da politiek wise dat de man taken technisator beset setikma, isabitok dat de tuman kon overeen, dus dat een protocol, dus afspraak sa de man meki, dat uiteindelijk dat zijn teken, dat want aki a schuld naar China o herschik, de mij zitten, dat kapaien bij mondjesmaat ondertussen, we zetten economie, want je ziet dat inflatie door 11%. Jong, geweldig man. Maar daarom nu want want san ook Mas Ragambo. Er waren 3 zware leningen. 1 was Oppenheimer. Ja. 2 was India. Ja. En 3 was China. En de alle 3. En alle 3 die de no. De Masetti. Herschikking. En je zie, minokoti mofo, dat paima e pai. Natuurlijk, paima is er pai. De mij pai de paima. Want zowel binnenland als buitenlandse schuld. De mij pai de en tewa sabi. Want om shake actie met dat voor sab disi. Staats. De bureau staatsschuld. De klik want dat is een enter op de knop.
De actie Johnny, me kan teke iPhone, isabi Ja. da in plaats Johnny teke iPhone take gos don dropon e suit fire gitaar. Trawa. De teke iPhone da e gos don de go luku bureau staatsschuld, da is da e go leg je uit. Dat omschaak na zo, dat omschaak heeft verstaan en dat Johnny zelf heeft begrepen toe. Moro, beter toe toch? Juist. Dus, brada, sa, luku, meest belangrijk sani en motaking voor uit de hoedanigheid van mens donja, like Johan in een kondre. Jom houdt toesani vast. Koopkracht en aan evaluatie voor een munteenheid. Sang, a vorige regering liep giu en sa yo ap tide en pe you kan gomoro vara. En mi wan beju wan sani, tanyi. Me jere wan tusmati ga presi, dat tijdens Bouterse unobe pina. Sa je verstaan onder op pina, want pina ano wan gemakkelijk neer. No. I apportisma, di no aben bradi, nangasma di aben. Maar in begrijp taki apportisma be sabuan san sabedu kanano be man bay wan $2 eis kasi man be ka bay wan $1 eis kasi dat apportisma isabi to da amoni man kan bay wan $2 eis kasi nga biji frisera lok tanga disanga dati je verstaan dat na verschil want inoman pina insernang. Dus unom gebruiken woord dat tijdens bouter zo no be pina. Dat wan taki na nyang a pakket die beetje sa dat be horit na pu ino be do noti die be wakta pakket. Precies. En daarin, boem formaat tak ne pina mayu igi dala sai be pot na bangi. Ja. Sto, lek spar, ino be man puring. Nee, de man be Sana dat tidak. de man be teke by pakket. Imus go knap na chotelao. Ja. Fugo bij wap chi sesi dala. Ja. Omdat iwan gwanga vakantie of im pai you chi sa da buitenland te studeren of je moest bij pai wan medische kosten. Dat sana dati. Well, dat me leg you uit a dala dati make me taken en u verstasani. Den dala be gwa chotelal en chotelal nanga de man feng dan de man be meki bay sam pun kopa wenkri. Want den dala dati de man be jiden bepaalde importeur amoni. Data voor you soet de go bay maar you economy no be wakana payment de man be len dala e ji handelaar fu bay sani dus da handelaar e make money you e bay pun kopu je chis pakket maar er is geen ontwikkeling. Tidena de man gweli bunu wala malayara gudumang nanga potisma de man gweli bunu biji pay man. Ja. En een pai en een pai. Ai pai. Im hor dan net samita ken toto mas ragambo. Alining e pai 4 miljard Amerikaanse dollar. En met taking of in lobe of in no lobe 4 miljard Amerikaanse dollar de man libenji unu baka 2020 wamu van tevoren voor overdracht de man lowe. Ja, no tak met de man lowe. Letterlijk de man lowe de man tak teki chan teki want mamoro. Omdat de man be sapsa de man be duto. Dat die daarna deed door een vrouw, Miss Simons. O John Popot na pata podium taki nanga fatra vrouw ne baka du waka passi. Taki dem gender ser na baka. Dus uang pota a follow this going katibo baka. Weti demili wakti me konti demili swanyonsu. Pe mandi sabi man fu monitori. De matak FNDP tek a kondre dis baka. De no man teji ma kurso gwes sky high. En ik abar taka kurs opo benzino opo is waar. Ja, maar asan abuan wisselwerking. Na fa awoyo is city en dat we jerekba en dismim herhalen ju baka. Dat we toef de exporteer no be konde verplichtingen na. Je sabi toch, maar mi denk dat city want strenge maatregel tref. Dus dat we teku aye luku fasa nego nanga fego. Dego dora. Klopt. Dus dat nasani lek fa masragambo taki. Luku wa chisa yeshe a adala ekriwa tu sentje. Mijn mensen, a regering die ateka kondre abra natuurlijk ateken South Africa en a boya. No wa fake
De mij bekare vacuüm, financiële vacuüm. Ja, ano demoro na real sa international markt e giu dat je pai en dat je serie. Zo asande, no een vacuüm no demoro. Dus daar is je altijd een SRD 2, SRD 3, SRD out dat kan gebeuren. Omdat dat na asani. Maar ano tak je si big gap in iso van 7 gomit da peda ama 250 go na 7 14. Nee. Isabito, desa dat nero komoro. Zo, maar we gaan morgen van. En daarom ik met tegen no taki sa bepaalde sani. Maar mi wani meku archi as schuldherschikking, want dan man die teken na minister Financiën. Maar ze ragu barsim dat o archi. Wel, voorzitter. Ja. Voorzitter, ik vind het jammer, omdat ik antwoord zou geven op vragen die gesteld zijn van de overzijde. En in de vragen die vandaag gesteld zijn, blijkt dat er vrijdag ook niet goed geluisterd is. Dus als men nou vertrekt en weer niet luistert, komen we de volgende keer weer hier en zeggen van, met dezelfde vragen. En dus die antwoorden zijn er en die antwoorden worden gegeven en leden lopen weg en gaan de volgende keer weer hier zijn en gaan weer dezelfde vragen stellen. En dat is niet alleen jammer, het is tijd en geldverlies van ons volk. Voorzitter, ik heb vanmiddag om 3:30 getekend de schuldherschikking met China. We zijn eindelijk zover. Wacht u even met dat applaus. Die schuldherschikking is 4 jaar voorbereid geworden op technisch niveau. Hij was alleen mogelijk omdat president Santokhi de dienstreis ondernam naar China. En daarmee deze schuldherschikking voorzag van politiek draagvlak. Zonder die dienstreis was deze schuldherschikking van vanmiddag 3:30 niet mogelijk geweest. Dus de vraag, hebben dienstreizen zin? Is met dit feit wat ik u geef vandaag, is daarmee beantwoord. Voorzitter. Zo, dat doe je de jera sani. Maar je ziet dat we konden alle kanten op terasani. Dat je ziet dat de man abarasi so a oppositie de mandati dat de oppogueta minister Financiën taki want de saptak do jere sa de bedu en sang epsa. Isabito, dat de man lobatori want de bere bronden de drink. Dus am regering die die NDP to se bijisens castroli. De man is lus bere want de man op sanif do morotok. De man op sanif do dat de man suku walo ele bonyo in op Panic voetbal de man play. Na panic na bagacha bagauso. San de man play. Want de man no man want luku no. Te voor oppositie. Dat no want taki in broko a coalitie. Nee. Te voor oppositie dat in go let op tap desani. Pe ika liever een bijdrage en pe correctie kan komen. Dat na oppositie. Maar in een go voor oppositie voor no werken mee na wansani. Omdat wansan die you pori. Dus dat want taki. De manchi stop in ons auto. Look mas rangamba. Asem san sa tak jaso no ting. In mitaal mo tegen. Het is hard of je het leuk vindt of niet. Na de semma sa e knap no tenda petrasi e rigeri. De makis alat ni ruimte in 10 jaar voor make a kondre die shine. Ja toch. En de no doing. Asasa sa sonet ite tak yo amarabasi misi bede sadu amnesty abe keur da pes don e keur amnesty goed. Alines plafond da opo. Asorgu tak hoeft eruit lopen. Precies. Dus mijn mensen, jum sap zijn doe dadelijk. Bueno. Dus dat je ziet, descend disi, en daarom we leven in een moderne tijd. Allemaal hebben iPhone en Samsung, dus een Android toestel, ik kan volgen alles aan. Isabito. Maar gebruik het nuttig. Zorg dat je geïnformeerd. Want mij
Waman kase no app jimiara. Tem open. Mishim takai. Maar ik denk more reageren of me go shoot fire more of zo. Omdat a app no belangrijk. Isabi toch? Me reageert op belangrijk zijn. Omdat tamara migrant chimus man libi boom. Mi afop chimus man libi boom. Ja, mi no go doen mi grebi dat me draai long toe. Want sanne go de boom en dan me here mi be de mede schuldig. Isabi toch? Ik was een egoïst mi be denka mi wang. If mi wang kanyanda bomba. Mi na trobanga de rest. Mi ego, daarom mek mi ne lobby sma. Me lobby beleid humaniri. If me ten wan birti, dan manga ye de boom. Humaniri de boom, dan manga ye kanjitori. Humaniri no de boom, mi no ma volg you. I verstaan? Mi no karya feanti, maar mi no go volg you. Na so alibi de kabana dat na kwetji di mi chisi. En na kwetji fu waarden en normen. Dus dat belangrijk. Want je kan take je telefoon. Dat je zorgt dat je hits afvolgt op apporties, maar die niet beter weet. Dat je hits op usdondro bong. We taxani, lekuno deba we kosi, we disi, dat we partak we pina. Maar zou nego suku askol nasma di meku pina moro taki muskom, leg me uit parada. Dus, Masara Gambo, bon furu man e chasan le kwang metakita mi fasi le kwang kik de mai chasani. Ma asana wa seriusu san pradanga sa. Lobi wan. Imo horri kine futiri wa kondre ano wan babausa ni Masara Gambo. Nee toch. Isabi. Ano voetbalvereniging. Precies. En wan losma in assisting ja. So ne begrijp e waka e go in de suigen fu trasmato. Dat omdat at matak wan sanida sa no true. Dan hij te kwa hertrawending. Nee, maar mijn koti mofo. En daarom heb ik Sarana Saif Sade volledig asan precies uit. Ik verstaan. En pe woroke e woroko fout. Ik had jompo potak yama minotjes koop karak versterken maar recht tapu. Inderdaad ja leti. Tak im chisem. Maar je shitaki a regering en mek moeite tak zo min of meer suma moest chisi. De ma onderzoek ba taki dubbele registratie nanga sumano mus chisi nono a president poton komesi dape e hara waji dape na lekfa poton on komesi e hara waji na grondzaken en zo de sane waka. Dus dat want aki a regering met name a president ano dofa fabreni e jere energie en dat aan de hand van sang ook doe. Dan ama mekon commissie poti wande be klagen over commissie. De commissie kon om de soort san disi. Pesma e denk dat wan ministerie naf denk. Maar ministerie of you een ministerie naf a volk. Je bent daar in dienst van het volk. Dus en dat ene doen boom dat a president e pot wan commissie dape. Dat commissie dat hij met bevoegdheden dat mandat e go seti. En je shitaki no wan aantalsman. Ik kom morgen naar de trekker die abe van doet. Dus dat na sociaal opvang. Aan de soort zanda. Die ja moro sociaal geval de. Maar sayum doe. Kies die een regering die kan zorgen dat hij inomus go in verval. Figo fato in sociaal opvang. Adin ala kondere. Maar if je man puri serva inika puri servi. Dat is belangrijk. Maar dan zal je maar. Lek van Masara Gambo takken net. Je ziet dat je sane seti ina kondre, maar me abon klep giu, mek you yere fatras ma edenki ook toe over een situatie no. Ma fosu gata pa klep mi on borgo asan kopchi so morak bro. Mi betakek ba na iPhone tori. En wa losani sa de ma in granlanti krutoso. Met name a oppositie net durf futja te berde. Ja? Dat je hier koutori, peser nambe lasi, suma shroto ten deal dat ne here. Oh, dat ne here, next no alamatiri. Isabito. EBS story, dat uneta over hefaya, na daarom me kwe pa ya hefaya. Want EBS na om $1 miljoen, de mas fu aparse bedrag, shroto wan deal na nga mang. Isabi tok a gastori pe manayu
we pai constant damas danga bagai kom bak kom face smoken en piji sigare drinken pure wine dat we dede na kino ma ine yere de mai tak de torda Da man tak de tori dati. ma odi a president we fa no be ga doro sei fugomiti kut eyeball to eyeball nanga de president nanga de bigi face man fa konder fu mek passage sernang ti de na de ube de na film dat juist die no want do noti e bartak de na film we na de serf in na film era want mi be da sernang tu ano buitenland mi be de maar die eipsa dan mi be sabi dan mi pot een appel voor de dorst aan zee en mi nat mi borsu dat sade mandis doen nog gemakkelijk dus arregeren de kom uitdragen omdat mi de wel geïnformeerd ja me luku alla station me archi alla nieuwsu en dan me vormen oordeel en dat mi toe en dat mi zorgen aantalsman doe dat die waardoor de sabi dat die vader kan kiswan rugdekking en dat uno doe dus ons doen en daarom mek me het takke het walesi unhepina in Sernang ja je hebt minder krachtige je hebt man minder bere ja man die kudu isabito maar if je kan doen sanji serefi fu dek de olodati dat je kan doen want Sernang ja mogelijkheden Tumsi voor mogelijkheden de berang zijn serana. Fu bouw je schrift op. Fu zorg ervoor dat je lek van masranga bote. Je potowang op chinsan apart die je schrift. Dat te adide dat je abing. Je moet gaan budgetteren. Je zet alibi. Want je bent niet verplicht. Allemaal wanneer je Zwitsani. Maar je gaat op Facebook en op YouTube. Dat je mij sorry op een kopie kan met een gerecht. Sade. Die seref kanyang. Isabito. Sas manaf mekji. You seref kameken. Mana seref sanyara. Evers. Ja. Dus. Dat in een collega me uit Iyamamouanyawan KFC. Dat mag wel eens een keer. Daar niet van. Over de smaak valt er niet te twisten. Maar me bedoelt dat je hou je een beetje in. Omdat je zegt dat je hoe de bezig in een ding. Bij ons booster serf kan lopen. Dat in booster serf in go budgeteer, go city en zo. Maar hoe je is een sabima, het is over de tordi. Hoeveel van jullie klagen en staan met een bord bij EBS of bij Santokki bij het paleis? Want je hebt het in het verleden niet gedaan. Doe het nu dan met een bord en zeg tegen EBS en tegen Santokki: waarom moet er zo een foute deal met firma Olibis gesloten worden, waar elk jaar meer dan $5 miljoen door een goot gespoeld wordt. Meer dan $5 miljoen voor niks. U hoort het goed. Elk jaar meer dan $5 miljoen. In 10 jaar tijd $50 miljoen door een goot gespoeld. En dan ga jij zeuren over 10 miljoen maximaal reizen van Santokki. De hele dag onder een boom zitten zeuren met een iPhone. En geen woord over die 50 miljoen die door een goot gaat. Fout. Tweede punt. Er zijn B-aandelen bij Roswell Gold Mine. Dat wist je niet? Prima. Inmiddels weet je het. Inmiddels weet je het al meer dan een half jaar. Hoeveel van jullie hebben hun iPhone gepakt en op Facebook en op YouTube en vlogs en influencers gemaakt van al meer dan 20 jaar verliezen wij geld aan iemand. Wie is die iemand? Hoeveel geld is het? Vraag dat dan. Doe dat. Ik neem een slok koffie, dan heb je tijd om na te denken om hoeveel geld het gaat. Dus de kern is, er is een ongezonde mentaliteit. Je wil het ontkennen. Je wil het verzwijgen.
Omdat het je niet uitkomt. Want dan komt de beerput uit de NDP-tijd naar boven. En dat wil je niet. Je wil de schuld aan Santokki geven. Dat is wat jouw doel is. En ja, als dat jouw doel is, prima. Dan deed je dat film. Zeur niet. Dan deed je. Ga dood. Mind you, dames en heren. Ik zeg niet dat je dood moet gaan letterlijk. Maar dan deed je. Let op. Suriname bestaat niet alleen, en dit is wel ook pijnlijk, maar ik zeg alles open en bloot, confronterend. Suriname bestaat niet alleen uit de ghetto's, mensen en de mensen die zogenaamd de Maidedena film. Want als je met een camera gaat naar de plaatsen als Vat, Tangelo, Coffeebox, dan zitten daar mensen gewoon breed te chillen. Die zijn ook Surinamers. Ja, ik hoor het al. Mensen zeggen, ja, dat is geld van hier, geld van daar. Look, dat is hoofdstuk 2. Maar de man dat, die mensen zijn ook Surinamers. En die mensen zeggen, ja, met mijn geld gaan wij niet de mensen die onder de boom de hele dag zitten te ouwehoeren, gaan financieren. Dat gaan we niet doen. Laat ze maar gaan werken. En tegen de mensen wil ik zeggen, die onder een boom zitten, als je geen baan om de hoek kan vinden, dan moet je verderop gaan. In andere landen verhuizen mensen van New York naar Californië, van Californië naar Florida. Alleen maar voor een baan. In Nederland verhuizen ze van Limburg naar Groningen, van Groningen naar Den Haag. Alleen maar voor een baan. Je moet moeite voor doen. Alleen in Suriname kunnen ze niks. Maar ze willen wel alles gratis. En als ze niet krijgen, dan is het Santokki. Dan is het Chan enzovoort. Dat doen jere dat die barada cash. Nana sasa bayo koromo. Dan mi verstaan heersani. Mi verstaan heersan tak jere no. A telefoon. Die abi. Naf du belangrijk sani. Naf luku sande van udu. Vidu. Anof kosut faya. Anof bopot li nyumsu. Anof gopuria sani. Want jere jaso. Kadi. So lazy. Kadi denka meedu. Maar nee, eji parada of eji sayedu. Isabi toch? Ja. Dus, sapsedu wees geen ego wees. Praxeri serefi. Praxeri u garamching. Praxeri u afopching. Na kona festival kondro wani. A kondre dis no abisma fanodu. Des dondro bon. E kosi. E kurutu. We pina. We dedena film. We disi maine du noti. Ileki denomo escoifi futa gorong lekte for mai suku fro suku mang escoifi futu no ma gorong. No. Opose kisti de bigis mabota. Opose kisting isabito. Gomek muiti isabito. Dus dat mi ete yonu tak. Meku mek muiti. Kono luku archi disi dati da. Want de man de teji desandati. De man dat abdes kapa drei isabito. Maar zijnde de want dan hoort de skap of de drie dat de zoeken volgelingen of ondersteunt heeft, de kan go doro naar alibi dat. Daarom is de meere wansani ook Thomas Ragambo. Dat de man voor oppositie is bereid voor wastrati. Go do sang. Na hersani go do sang. Jere ja. Fuchar burjako ina konde. De durf. En dat me feni en mo taigi fujasoit Johan is op de goedkoopste manier wil men campagne gaan maken. Meer is het niet. Ja, want lukono. Mek de ma actie hoefdraad. Zijn de meka ma Euroan jet. Mota Amerika $50,000 kon je man ontslag ja omdat hij atib. Serieus, Masaragambo? Ja. Serieus? $50,000 barangasa da ama poti wa 4 miljard paimang. Juist. Vai begin. Je Euroan jet kon je man ontslag ja. Omdat tante Jenny be deki van leen plafond beka opofi beka lena monifis katera monif nana sasa ba yokormo dat tidena dei ja da waba deseti a durfite tako charisma kastratif ko du sang Bradanga sa lobiwang asan no isi en no dire sane seti hers keken kondre ja kondre dape opsi seti no tak stranang rating fu stranang walok tu sei
Say one more. Devaluatie seti. Say one more. Dus sa de man wani. Say one more. De man wan chap buruya ko ina Nou, kondre. broeia de mama charco in een systeem. Buruya de man wan char ko ina system. Buruya de man wan char ko ina kondre. En suma wani. Ika waka de baka. Yo seref ogo firen tu. Iden na president wedu. Na president wedu. Nou, wile kondres mij pota probleem die we schreven. We no un serefe suku probleem di o serefi. Dus libi de man na sa mek de man kont na ta podium kofoteri samsa na nga 4 miljard. Mek de ko taki samsa na nga disi. Ja, mek de ko leg you uit. Isabi toch, leg fa par meser be meka kni fala lang van Dijk. Isabi bakatu de van Dijk sumu. Je verstaan. Dan mek de ko mek wan kni falja a volk, no chara volk kastar di go mek wan kni falja volk. Tak jere no na mi potu ina situatie disi. Dat amap taki. Dat dem go do. En met dag de uitzot of de wanka kata tap een podium aan mi. Dan me pot dat de presi. Dan mi na torobi. Maar masraka mo misha bigima edoro. Iya bijima doro. Pardon ara bijima. Maar na yu abgoron tapu na yu na masara ting. Na yu na man fa euro. En die euro chisi. Met taku grantani dat u be wan archi. En luku den tori fu serana seifsa. Sobuso, mijn noem lasi servi. Daarom ik met dan taken. Taki unepina insernang. Uka abe moro weinig daun. Wantarawan abi. Ma unepina. Odie. Trusiani na grom. Paranuasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Nos onder een boom. Of onder een balkon of tapuku de je klagen takwepina. No. Trusiani na grom. Pranuasani, maak je economisch weerbaar. De ka jump op de tak ay mina wan jaja sarna man of wan jaja sarna uma. Want alla de tras mij doen en de kan doen toe. En minen na masara dignity gambo. Brasa lobby wang lik fo sabi. Door na einde van programma. Maar voor smit tapu. Mga tak alla de sarna man. Sora herfor u horsrana kri. Mek de toeristen kom. En dan machita na wan kondre. Pebe gedrag usrefi. Brasa, zorg ervoor. We dadelijk we go 25 november. Maar op je chillen ook toe missie. Voorzichtig in het verkeer. En zorg ervoor dat u ook veilig thuis bent met uw gezin. Bisna Vikash, tu bent er. Wangarantangi. Tot de volgende keer. What life